Waalwieler staat bekend als een wiendorp, hè? Klopt. Betekent dat nou dat je ook eerder een oven en een glasje wien zit? Nee. Nee? Je ziet geen wiendrinker? Ik ben wel een wiendrinker, maar sporadisch. Sporadisch. Oké. Er wordt steeds minder alcohol gedronken, huurde ik van de week. Omdat het gezonder is voor mensen. Mensen willen gezonder leven. Ja. Hoe zit dat bij je? Zit je er dat- bewust mee bezig? Kan ik inkomen, ja. Ja, daar ben ik zeker mee bezig, ja. Bewust. Vertel. Ja, door erop te laten wat ze uit de winkel metnemen, te bewegen. Ja, van alles eigenlijk. Want geen zoeter gezond doet. Geen overgewicht. Nee, Nee, geen overgewicht. bewust leven. Bewust leven. Maar word je net een rondje met de honden wandelen? Hallo, Dus gedaan. Zo. wat bleef? Ik kan van beter aan de kant gaan staan. Ja, zullen we aan die kant gaan staan? Maar het is, kijk, het is bijna 2 uur. Op een donderdag, prachtig weer. Heb geen vakantie. Ik op vakantie. Ja, ja. Een soort van vakantie eigenlijk. Vertel. Een soort van vakantie. Een soort van vakantie. Ja, ik ben ziek gemeld op mijn werk. En wie In kunt dat? verband met behandeling. Geestelijke gezondheid. Kent ze er iets over vertellen? Of wil ze er iets over vertellen? Ja, ik weet niet of dat van belang is. Het komt op televisie naar me gaan, dus... Nou ja, daarom zeg ik ook altijd, er hoeft niks te vertellen wat ze niet kwijt wil. Dus als ze is van, laten we het vooral ergens anders over hebben, dan doen we dat. Maar ik ben natuurlijk wel benieuwd. Ja, ja, dat hoeft voor mij niet uitgelegd te worden. Nee. Oké. Maar best wel op de weg terug. Ik ben wel op de weg terug, ja. Nou, dat is positief, Ja, toch? dat is positief, ja. Wat doe je normaal gesproken voor werk? Huishoudelijk werk, Oké. En bij oude mensen. dat bevalt je goed? Ja, Ja? ja. Hey, en dik bent echt van Waalwieler? Ik ben hij opgegroeid, ja. Ja. Ouders wonen hij, ja. Hij is een leuke jeugd gehad. Ja, Ja? ja. Ja, dan begint ze te lachen. Hoe zoekt die jeugd eruit? Veel boete. Basisschool, school. Hobby's. Vertel. Hobby. Leuke dans- hobby's? Dansen. Verenigingsleven. Ben je dansmarietje geweest? Nee. Niet? Wat voor dans heeft ze gedaan? Showdans. Showdans? Ja. En wat is showdans? Wat moet ik me erbij Ik voorstellen? zal me voorstellen. Ja, dat is eigenlijk verschillende stijlen eigenlijk. Ja. Met carnaval wordt het meestal openbaar gemaakt. Oké. Dus dan ging ze met een groep, bij de carnavalsevenementen ging ze de bühne op en dan liet je in een dans zien. Ja, met een groep, ja. Bijvoorbeeld lambada of footloose. Dat soort stijl. En hoe lang heeft ze gedanst? Halve basisschooltijd. Nou, die leden met ons achter dich, hè, die basisschooltijd. Ja. Ben ze wel blijven dansen of heeft ze er nog andere hobby's gekregen? Nee, er zijn eigenlijk andere hobby's gekomen. Sporten, bodypower. Bij Vivian Wouters heb ik een tijdje gesport. Volgens mij heeft hij ook met het programma metgedaan. Ja. Vivian Wouters. Heb ik die in het programma gehad? Ja. Ja? Ja. Waar moet ik die van kennen? Help me even.
Ja, die heeft een eigen programma ontwikkeld, ook met gezondheid. Gezondheid bezig. Die sneeuw doet remung, hè? Nee. Oh. Oké. En is dat was ik net noemde, dat body power? Of ja, is dat weer iets is anders? body power bij Basic Fit. Heb ik dat gedaan. Bij een sportschool. Maar toch wel even over Vivianne Wouters dan. Wat deed ze er precies? Van alle, ja, ook sport eigenlijk. Een soort van fitness. Aha. Buiten en binnen. Ja, buiten en binnen horen. En dat is dan met gewichten? Of, Nee, oefeningen. Eigenlijk gewoon vrijstaande oefeningen. En wat doet ze op het moment? Fietsen, wandelen. Ja, dat is het eigenlijk. Oké. En de woens ook geen dorp? Nee, gewoon een Bocholt. Alleen of met een... Alleen met een hamster. Ah! Een hamster. Aha! Ja. Dus bij dich zien elke dag hamsterdagen. Ja. Wie had Ja, hamster? ja. Luna. Luna! Dus het is een meisje. Ja. Hoe werd ze dat bij hamsters? Ja, dat heb ik bij de aanschaf. Oké. Hebben ze me dat Maar doorgegeven. Luna is nooit samen met een andere hamster geweest. Nee. Het nooit gedate. Nee, nooit. En hoe lang is ze Luna al? 3,5 jaar. 3 jaar, ja, 3 jaar denk ik. Wat is leuk aan een hamster? Ja, gezelschap. Gezelschap, ja. Ja, dat. Meug Luna ook wel eens hoe dat kooitje? Ja, zeker. Ja, die is wel knuffelbaar. Ja, dat niet echt. Nee, ze blijft niet echt zitten bij zich. Maar ze heeft wel één kamer waar ze kan rennen aan circuits. Waar een heel circuit staat. En waar ze dan allemaal dingen kan doen. Oh, nou wordt het leuk. Dus Dikduis is niet alleen veel aan sport, maar Luna heeft haar eigen kamer met een circuit erin. Ja, speelkamer. Een speelkamer? Ja. En wat heeft ze er zelf dingen gemaakt? Of kent ze Ja. dat? Ja? Zelf bedacht, maar ook gewoon gekocht. En dan nergens uit. Ja, ja, ik probeer me dat dan voor te stellen, want dat lijkt me wel. En wieveel tijd mag Luna iedere dag doorbrengen? Of zit hij continu in de kamer? Ja, en zo'n plastic bal maar 10 minuten. Ja? Dan kan die overal rennen. Maar ja, de kamer is een beetje afhankelijk van wat ik te doen heb. Maar gaat dan de hamster in de bal en dan gaat de bal bewegen? Ja. Ah. Ja. En dat vindt ze leuk? Dat vindt ze leuk, ja. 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 Ik kan ze ook boeten en eventueel metnemen. Maar ja, Dat is ook wel mee je hoe kan van alles. Hey, maar dus gaan de Woods niet samen of zo? Geen relatie? Jawel, Ja? relatie, ja. Vriend woont in Brunsum. Nou, dat is redelijk kort bij. Ja. Wie had hij? Iwan, Iwan. Oké, en wie lang heeft ze al iets met Iwan? 7 jaar. Maar gewoon niet samen. Nee. Een bewuste keuze? Dat komt nog. Oké. Dat zal nog wel komen in de toekomst, ja. Ja, En wat doet je voor leuke dingen samen, Iwan en dich? ja, veel wandelen, veel erop uit. Ja, wat zich eigenlijk voordeed, eigenlijk van alles. Fietsen samen, mountainbiken. Dus hij is net zo sportief aangelegd als jij Dat is eigenlijk? sportiever. Nog sportiever? Ja, Oké. ja. Dus echt meer met training bezig. In de sportschool. Heb je hem door ook ontmoet met sporten? Nee. Nee, dat niet. Hoe dan, als ik vroeg me? En een opvang voor dag- en thuisloten.
Oké. Ja. En dicht door werken? Nee. Daar heb ik gewoond. Oké. En hij ook, ja. Wat heftig. Ja. Ja, ze hebben ze altijd wel gehad daar. Nou ja. Is dat iets waar ze wel over wil praten of niet? Over die periode? Ja, Want dat hoeft niet per se. het is Nee, juist dat nou hoeft alsof niet. ze gewoon heel goed terechtgekomen is. En dat het goed met Ja. de geit. Ja, dat gaat het ook. Dus, ik geniet van het leven. Dus, Nou,